Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen natuurlijk met het bericht dat minister Silvania het meeste aantal stemmen heeft behaald. Ik zeg natuurlijk beginnen we daarmee, want het waren verkiezingen afgelopen vrijdag. Zaterdagochtend hoorden we wie er gewonnen had, officieel. Dat werd gedurende de dag al zichtbaar, maar officieel werd toen bekend dat de MFK 13 zetels heeft. Een landslide overwinning, 55% van de bevolking heeft op de MFK gestemd. PNP heeft 4 zetels behaald, PAR 2 en de combinatie MAN-PIN ook 2. De andere partijen hebben het niet gehaald. Maar de grootste stemmentrekker, dat bleek zondag, toen ook de persoonlijke stemmen werden geteld, dat is minister van Financiën en van Gezondheid, Milieu en Natuur, Javier Silvania. Hij heeft ruim 18.000 persoonlijke stemmen gehad, tegenover ruim 11.000 voor lijsttrekker Kilmar Pik Pisas. En Silvania is daarmee in de geschiedenisboeken gekomen, want zelden wist niet nummer 1, dus nummer 2 of een andere op de plaats, zoveel stemmen te halen. En 4 jaar geleden haalde hij nog weinig stemmen, dus het is een stijging ook van 18.000. Het is onduidelijk of Silvania het premierschap beoogt. De partij is altijd de verkiezing ingegaan met de vraag om opnieuw Pik Pisas te stemmen voor nog 4 jaar als premier. En de MFK gaat regeren, dat zei premier Pisas in reactie op de overwinning. De partij heeft de bevolking bedankt voor de steun en zal dat ook aanstaande vrijdag tijdens een speciale kerkdienst nogmaals benadrukken. Maar de partij is zeer blij met de grote steun die het heeft gekregen. En Pisas zelf heeft laten weten dat de partij natuurlijk gaat regeren, niet meer met coalitie vormen. 13 zetels is een ruime meerderheid en daarmee gaat de partij de komende 4 jaar Curaçao regeren. Hij bedankte de parlementariërs Sheldry Osepa en Gwendal Mercelina van de PNP nog voor het feit dat zij hun positie verdedigden als onafhankelijk statenlid, om het maar zo te noemen. Daardoor ontstond er een breuk en daardoor heeft de MFK volgens Pisas de afgelopen maanden kunnen laten zien dat de MFK daadwerkelijk nog 4 jaar moet regeren. Hij bedankte de parlementariërs, want als we nu nog met de PNP in een coalitie zaten we nog te onderhandelen. Hij heeft veel zelfvertrouwen in ieder geval gekregen van deze overwinning. En het is ook voor Curaçao uniek dat een partij zoveel stemmen heeft gehad. Gilbert Ricardo stapt op. Dat is de leider van Mio Curaçao. De partij was bezig met een grote campagne. Heel veel borden, heel veel advertenties, heel veel vlaggen. Heel veel pogingen om de mensen op de partij te laten steunen. Maar het aantal mensen dat op Mio Curaçao heeft gestemd is het laagste van alle 8 deelnemende partijen. En daarom stapt Ricardo op. Dat heeft hij laten weten. Ook andere partijen zijn bezig met de vraag: wat is er misgegaan? Vandaag kunnen de partijen hun opwachting maken bij de gouverneur. Maar daarna zal er heel veel vergaderd worden. Onder meer weten we dat van de partij PAR die bij de CEDE gaat vergaderen. Maar ook MAN-PIN had meer verwacht. PNP is blij met de 4 zetels die ze gekregen hebben. En er zijn natuurlijk nog 4 partijen, waaronder Mio Curaçao, dat helemaal geen zetel heeft gekregen. En de consultatieronde is al begonnen. Ik zei al dat de partijen vandaag bij de gouverneur langskomen. Maar gouverneur Lucille George Wout is al begonnen met de eerste gesprekken voor de vorming van een nieuw kabinet. Ze werd eerst geïnformeerd door de electorale raad en sprak daarna met vertegenwoordigers van de Raad van Advies, statenvoorzitter Charity America Francisca, ministers van Staat Emily de Jong El Haag en Maria Liberia Peters. Ze sprak onder meer met pastoor Curtis Meres namens de Raad van Kerken en de Sociale Raad sprak ze. Normaal gesproken hebben we een coalitieprocedure, een formatieprocedure dat nu gaat beginnen, maar dat is met de 13 gewonnen zetels van de MFK niet nodig. Nederlandse kritiek op de uitslag, onverwacht wellicht, maar al heel kort na de overwinning van de MFK is vanuit de Nederlandse politieke partij D66 met heel veel zorgen gereageerd op de overwinning.
Dylan Romeo, vertegenwoordiger van de Caribische gemeenschap binnen D66, is van mening dat de Curaçaose democratie door de grote overwinning van de MFK onder druk staat. Hij noemt de winst in de Amigo een gevaarlijk keerpunt waarbij de democratie dreigt te verschralen en waarbij het land zal worden geregeerd door een eenpartijstaat waarbij tegenspraak wordt gemarginaliseerd. Moet worden gezegd dat het natuurlijk niet de eerste keer is dat een land binnen het Koninkrijk een eenpartijstaat kende. Dus een eenpartij die de meerderheid vormde. De Aruba hebben zowel AVP en de MEP geregeerd met een meerderheid in het parlement. En daar is geen sprake daarna geweest van een dergelijke gevaar voor de democratie, waar nu voor wordt gewaarschuwd door D66. Overval op Aqua Casino. Zondagochtend vroeg heeft er een overval plaatsgevonden. 9 uur 's ochtends kwamen 3 mannen, gemaskerd en gewapend, het casino binnen. En ze zijn er met een onbekende hoeveelheid geld vandoor gegaan. Bij de overval is een medewerker licht gewond geraakt en Aqua Casino ligt naast Marriott Courtyard in Rif bij Otra Banda. Het opende pas vorig jaar en de politie heeft de zaak in onderzoek en vraagt mensen zich te melden. Dan vond er een ongeluk met een trailer plaats op de Caracas Bayweg. Dat gebeurde dit weekend. De politie van Montaña ging naar de Caracas Bayweg om een ongeval af te handelen, waarbij een trailer met een boot erop losraakte van de achterkant van een truck en tegen een verkeersbord botste. Forensis was ook ter plaatse om het ongeval vast te leggen. En de trailer liep aanzienlijke materiële schade op, maar gelukkig raakte niemand gewond. Maar het is voor veel mensen die achter een trailer met een boot rijden vaak een angstmoment, omdat ze bang zijn dat zo'n trailer los gaat. Dat gebeurt niet veel, maar nu is het dus daadwerkelijk gebeurd. En gelukkig niemand gewond geraakt. We gaan over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Het is Green Week bij de University of Curaçao en dat is een speciale week waarbij wordt gesproken over het bewustzijn en de dialoog rond duurzaamheid en transities op Curaçao. Nou, dat zijn mooie woorden, maar wat houdt dat nou precies in? We spraken erover met Stella van Rijn. Zij is rector magnificus van de University of Curaçao. En ze laat zien dat het evenement belangrijk is voor de toekomst van Curaçao, omdat het experts, studenten en de bredere gemeenschap samenbrengt om kennis te delen. Professor Dr. Jan Rotmans uit Nederland van de Erasmus Universiteit Rotterdam, die is ook aanwezig en die zal veel praten en veel voorbeelden geven over transities en duurzaamheid. Stella van Rijn legt uit waarom dit belangrijk is voor Curaçao. En waarom is het zo belangrijk? Omdat elke dag als je de kranten openslaat of het nieuws leest, zie je dat er over in de wereld van alles gebeurt. En dat schaadt de manier waarop we met elkaar leven, het schaadt onze gezondheid, het schaadt de planeet. Maar wat is nou echt die duurzaamheid? Daar gaan we een week lang op in. Dat vinden we belangrijk om te doen. En dat doen we omdat wij als universiteit zijn er voor de volgende generatie. Ja.
Onze generatie, zeg ik even gechargeerd, doet het niet zo goed. Wij laten wat steken vallen. We hebben ooit de Sustainable Development Goals gemaakt met als doel 2030. Dat is nu over 5 jaar. We halen ze niet. Maar we moeten ze niet laten vallen. Dus als universiteit, die studenten opleidt, die onderzoek doet, zijn wij bezig voor de volgende generatie om te zorgen dat zij de kennis, de kunde en de inzichten en hoe zeg je, attitude hebben om wel duurzaam te denken en te doen. En dat gaan we een hele week lang doen. En professor Rotmans, behalve veel aandacht voor duurzaamheid, is hij gespecialiseerd in transitie. Dus ook de weg, hoe je daar naartoe. Want duurzaamheid klinkt natuurlijk prachtig en wie kan er tegen duurzaamheid zijn. Maar voor mijn gevoel is het ook heel belangrijk, hoe ga je daar naartoe? Wat moet je veranderen daarvoor? Exactly. Duurzaamheid, dat doe je voor de volgende generaties. Ja. Maar dan is het zo'n groot verhaal. Ja. Maar uiteindelijk gaat het om wat een heleboel mensen in het groot, maar ook in het klein, samen doen. En dat betekent dat je een heleboel stapjes moet zetten. En Jan Rotmans die onderscheidt al die stapjes in een onderstroom van mensen en acties en activiteiten die plaatsvinden. En als dat voldoende is, dan ontstaat er een kantelmoment waarop zo'n transitie ineens plaatsvindt. En die transities ziet hij op 11 verschillende terreinen. Van onderwijs tot klimaat, tot energie, voedsel, gerechtigheid enzovoort. Dus al die dingen waar je dagelijks over leest, die brengt hij samen in een heel begrijpelijk verhaal van de veranderingen die we nu doormaken, maar vooral hoe je daarmee om kan gaan. Ja. Want het komt allemaal over als een bedreiging, we noemen het crisis, maar er zijn ook kansen. Ja. En daar gaan we vooral met elkaar over praten. En ik vind het zo belangrijk voor Curaçao, omdat wij, net als je maar 1 planeet hebt, we hebben maar 1 keer 444 vierkante kilometer dat wij Curaçao noemen. Ja. En daarop moeten we het met elkaar doen. Ja. En we zien nu toch hoe het een beetje gaat spannen elke dag. De enorme groei van toerisme, wat voor effect dat heeft. Vervuilingsproblematiek die gaande blijft, allerlei andere vervuilende activiteiten. Maar ook heel veel positieve initiatieven. En die moeten zich niet alleen voelen. Die moeten begrijpen van welk onderdeel, van welk groter geheel zij deel uitmaken. Om dan te beseffen, al die puzzelstukjes bij elkaar, daarmee gaan we een verandering teweeg brengen. En zo'n Green Week moet tot inspiratie dienen voor de hele samenleving. Inspiratie en moed. En bewustzijn en kennis. Van jongens, wat betekent dat nou, die duurzaamheid? En wat zien we elders wat werkt? Al die goede dingen die hier gebeuren. Hoe verhoudt zich dat tot al die andere goede dingen die elders in de wereld ook gebeuren? Wat voor voorbeelden zijn er? Bijvoorbeeld recycling. En dan gaan we naar internationaal nieuws, want in Venezuela zijn weer mensen aangekomen uit Amerika. De deportatievluchten zijn hervat. Maandag, vandaag dus, zijn bijna 200 burgers die door de Verenigde Staten via Honduras waren gedeporteerd in Venezuela aangekomen. Maandagochtend vroeg landde het vliegtuig met 199 Venezolanen op de internationale luchthaven net buiten de hoofdstad Caracas. Livebeelden toonden jonge mannen in trainingspakken die uit het vliegtuig stapten. Sommige van hen werden gezien terwijl ze glimlachten en applaudisseerden onder toezicht ook van functionarissen. En de minister van Binnenlandse Zaken, Diosdado Cabello, die zegt dat er 199 mensen zijn ontvangen en dat de vluchten worden hervat. We zijn klaar om Venezolanen overal ter wereld te ontvangen, voegde de minister eraan toe. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. En we zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.